Zuivelconcern Friesland Campina is vierwaar de grootste agrarische coöperatie van Europa. Dat blijkt uit een rapportage van de Nationale Coöperatieve Raad. Friesland Campina had een omzet van 9,6 miljard en realiseerde een groei van 100%. Er is een soort onrust bij Frieske 2000 ondernemers vanwege de oorgang naar een Jumbo, Albert Heijn of Coop winkelformule. Ze willen financiële compensatie voor de ombouw van haar zaak. Memberconcern Jumbo maakt vrienden weken bekend dat de naam C1000 verdwijnt. Van het half in Ljouwert zien het hege beroep in de zaak Pietje Bauma. De vrouw waard in maart 2010 deerstutsen in haar flat in Frenscher. De verdachte, haar schoondochter, kreeg eerder van de rechtbank een celstraf van 12 jaar. Alle haatrolspelers en dansers van Bonavatius de musical hebben juist voor het eerst op locatie gerepeteerd. De musical zal opgevoerd worden bij de Bonavatiuskapel in Dokkum. Op 1 juni is de première. Er komen 8 vaststellings. Joen en vannacht kans op mist, volgen toch Rijn bij een gratis 8. Morgen een soort bewolking en Rijn, het wordt 12 graden.